Goeiedag, dames en heren, maar in het bijzonder onze jongeren. Zoals u weet staat de grote vakantie voor de deur. Ieder die over is en geslaagd wil ik van harte feliciteren en heel veel succes toewensen. Degenen die dit schooljaar opnieuw moeten doen, wil ik zeggen zet hem op en ga ervoor. Niks is onmogelijk. Zoals u inmiddels weet staat het ministerie van Sport en Jeugdzaken bekend om de buitenschoolse activiteiten. Dus zo ook de activiteiten in de vakantie. Wij van het ministerie van Sport en Jeugdzaken zijn klaar met een aantal activiteiten die wij u zullen aanbieden in de vakantie. Het gaat dus om de werkgelegenheid, we kennen het allemaal als vakantiejob, vakantiekampen, vakantiezwemmen, educatieve dagtochten, uitwisselingsprogramma's. Hier moet u denken aan programma's waar u samen met uw leeftijdsgenoten uw ervaringen kunt delen en ook nog heel veel van hen kunt leren. En tot slot hebben we onze vakantiemanifestatie. Aan de ouders en verzorgers vraag ik dat zij ervoor zorgen dat de jongeren hun vakantie zinvol, educatief, plezierig, maar bovenal veilig besteden. Zoals u weet is climate change een van de uitdagingen waarmee de hele wereld te kampen heeft. Daarom is er gekozen voor het thema milieu. Zodat wij met z'n allen weten hoe wij verantwoordelijk om kunnen gaan met ons milieu. Er zullen dus trainingen, workshops en culturele activiteiten zijn om u dit alles bij te brengen. Tot slot wil ik u allen vragen de mediaberichten te blijven volgen. Vooral de Facebookpage van het ministerie van Sport en Jeugdzaken. Met betrekking tot meer informatie over de registratielocaties, de registratietijden en de vereisten waaraan u moet voldoen. Ik wens u heel veel succes. En wij van het ministerie van Sport en Jeugdzaken zien u graag bij een van onze activiteiten. Tot ziens!